Joeke die gaat eerst even naar boven. Die gaat de kast even afsluiten. En dan sluipen we hem af met een plankje. En dan kunnen ze er niet uitvallen of vliegen. Deze nestkast die hangt hier nu 28 jaar. Maar heel vaak resultaat. En ook nu. Dan gaan we even naar boven. Ladder omhoog. Dan ga ik mee. Kijken we even in de nestkast. En dan halen we ze meestal even naar beneden. Om te ringen. Dit deel van Noordoost-Friesland is al jaren een belangrijk brongebied voor de kerkuil. Van hieruit verspreidt hij zich naar een groter gebied. 4 jongen die er graag uit willen. Er zijn in Nederland zo'n 2000 broedparen. En deze stand wordt nauwlettend in de gaten gehouden. We zullen even het koffertje er even bij pakken. Dan gaan we ze proberen te ringen. Over het algemeen heb ik het idee dat de kerkuilen dit heel gemoedelijk ondergaan. Een kerkuil die kan best 11, 12, 13 jaar oud worden, 14 jaar oud. Maar er liggen gewoon heel veel gevaren op de loer. Hè, met vooral verkeer dan, maar ook een vervelend wintertje of voedselschaarste of verdrinking. Nou, noem alles maar op. Hè. Prikkeldraad langs de weilanden waar ze al jagend zo in verstrikt kunnen raken. Maar het doodsoorzaak nummer 1 is het verkeer. Ja. Het gaat al jaren niet goed met de kerkuil. 70% eindigt in het eerste jaar als verkeersslachtoffer omdat ze jagen op muizen langs de weg. Vaak gaan ze op hectometerpaaltjes zitten en worden door het voorbijrazend verkeer meegesleurd. Om dat te voorkomen zijn in Friesland rollers aangebracht. Daar kunnen ze niet meer rustig op zitten en dan wijken ze uit naar iets hogere palen, net wat verder van de weg, die daar speciaal zijn neergezet. Desondanks blijft het een kwetsbare soort. Ook even noteren, de nestkast moest ook schoon van de winter. Ja, dat dacht ik al.